Welkom, beste kijkers. We zijn hier vandaag bijeen in box nummer 91. En dat is op de Brightland campus in Venlo, waar LLTB een eigen box heeft geopend. Ja, en daar willen we natuurlijk wel vandaag even breed bij stilstaan. Ik heb daarom het genoegen om met twee hele interessante heren aan tafel te zitten. En ze zijn al bij mij aangeschoven. Joost Pennings en ook Bas Boots. Joost Pennings, hoogleraar zowel bij de Universiteit van Wageningen als Maastricht. Mooie koppeling. En Bas, directeur van LLTB. Ik heb gevraagd aan Joost om een presentatie te geven, om ons even mee te nemen in de innovaties en ontwikkelingen die er volgens hem allemaal zijn. Dus ik geef heel graag eerst het woord aan Joost en dan gaan we daarna met beide heren in gesprek. Nou, heel hartelijk dank voor de uitnodiging. Ik zal dus wat gaan vertellen over de Commodity Risk Management Expertise Center. De doelstelling van COMEC is eigenlijk het creëren van meerwaarde in het agrarisch marktkanaal. En dat is heel erg belangrijk. We zitten hier in Venlo en er wordt heel veel onderzoek gedaan naar techniek. We kunnen landbouwers beter laten presteren door digital farming enzovoorts. Maar dat is eigenlijk een noodzakelijke voorwaarde voor succes voor landbouwers, maar niet een voldoende voorwaarde voor succes. En dat heeft te maken dat we natuurlijk ook een verdienmodel moeten hebben. En COMEC kijkt echt naar het verdienmodel en de waardecreatie voor landbouwers. Als je het hebt over waardecreatie kun je eigenlijk naar twee zaken kijken. Naar de hogere netto kaststromen die je kunt genereren. En daarbij het verlagen van de kapitaalkosten. En met name die kapitaalkosten zijn uitermate belangrijk. Want als we willen innoveren in de landbouw, laten we zeggen innoveren in het kader van duurzaamheid, dan moet er geïnvesteerd worden. En dat betekent dus dat die kapitaalkosten laag moeten zijn. Anders kan die individuele landbouwer of agribusinessbedrijf helemaal niet investeren. Het interessante van de agrarische sector is dat er is geen enkele sector in deze wereld met zulke grote en hoge kapitaalkosten per FTE. En dat betekent dus dat kapitaalkosten eigenlijk cruciaal zijn in het hele innovatieproces van zo'n primaire producent of een agribusinessbedrijf. En daarom focust COMEC zich met name op het verlagen van die kapitaalkosten, zodat innovatie daadwerkelijk ook mogelijk is. Dan kun je zeggen, ja, waarom doen we dat? Is daar bewijs voor? Nou, we hebben in Wageningen volgen wij 1500 landbouwers. En dat hebben we voor de afgelopen 15 jaar gedaan. En we hadden eigenlijk een hele simpele vraag. Welke landbouwers zijn nu structureel succesvoller financieel gezien dan andere landbouwers? Dus vinden wij elk jaar eenzelfde club landbouwers die het altijd beter doet. En het interessante is, wij vinden een club landbouwers die structureel altijd in de top 10% zit van financiële prestatie. En wat blijkt nu, dat wordt niet zozeer gedreven door technische ontwikkeling, maar dat wordt gedreven door het feit of ze wel of niet risicomanagement plegen op hun bedrijf. Dus daar waar technische innovatie belangrijk is, zie je dat het onderscheidend vermogen ten aanzien van het presteren van een boerenbedrijf financieel, dat met name zit of een boerenbedrijf, de ondernemer wel of niet goed thuis is in de bedrijven van risicomanagement en eigenlijk daarmee marketing. En dat is eigenlijk het kernthema van COMEC, om te kijken van hoe kunnen we zeg maar, die netto kaststroom omhoog krijgen en die kapitaalkosten omlaag. En hoe realiseren we dat? We doen dat enerzijds door educatie en toegepast onderzoek. Educatie hebben wij afgelopen jaren gedaan met Limburgse land- en tuinbouwers, waarbij we gekeken hebben naar hoe kan op het boerenbedrijf risicomanagement worden verbeterd. Sinds kort doen we dat ook online. Dus wellicht dat de LLTB hun leden ook kan guiden naar ons online platform, waarbij we dus zeg maar het hele educatieprogramma ook online hebben gezet, waardoor eigenlijk landbouwers thuis achter de computer ook wat informatie kunnen krijgen over hoe zij risicomanagement kunnen toepassen op hun boerenbedrijf. Het tweede tak van sport is toegepast onderzoek. Dus wij werken samen met onder andere de LLTB, maar ook agribusinessbedrijven zoals Friesland Campina, Vion enzovoorts, om te kijken hoe we risicomanagement kunnen toepassen binnen deze coöperaties, maar ook op het niveau van de landbouwer. Eigenlijk heeft COMEC drie thema's. Vandaag zal ik het hebben over risicomanagement. Een ander thema is coöperaties. Je ziet dat coöperaties steeds belangrijker worden. Veel van de leden van LLTB zijn bekend met de risicomanagementcoöperaties die we hebben opgezet middels COMEC, onder andere de Milk Trading Company. En we houden ons bezig, we hebben één tak van sport, dat heet marktoriëntatie en innovatie. Nou, marktoriëntatie en innovatie,
die haken eigenlijk heel erg aan bij het verhogen van je netto kasstromen. En risicomanagement haakt eigenlijk aan bij het verlagen van die kapitaalkosten. En ik zal vandaag wat vertellen over die kapitaalkosten. Als je kijkt naar onze educatiecomponent, dan hebben we eigenlijk al 100 landbouwers eigenlijk geëduceerd uit 5 verschillende sectoren. Dat educatieprogramma is niet alleen het geven van informatie, maar het is eigenlijk meer een workshop-achtig concept, waarbij we ook instrumenten voor deze landbouwers hebben ontwikkeld, die zij thuis ook kunnen gebruiken. We hebben bijvoorbeeld instrumenten ontwikkeld waarbij de landbouwers kan kijken naar wat wij noemen, wat is de natuurlijke hedge op hun bedrijf. Met andere woorden, welke risico's doven nu uit en welk restrisico heb je dan? En hoe kun je die risico's afdekken met bijvoorbeeld van vaste afzetcontracten of bijvoorbeeld de termijnmarkten. Als je gaat kijken naar het onderzoek, dan is ons onderzoek eigenlijk gericht op wat zijn nu verdienmodellen die eigenlijk ook duurzaam zijn voor die boer. En dan ga je kijken van hoe kan die boer dus beter presteren. Nou, we hebben daar enerzijds publicaties over in wetenschappelijke tijdschriften. Ik refereerde al aan het onderzoek naar die 1500 boeren die we 15 jaar lang hebben gevolgd. Dus daar hebben we eigenlijk alle gegevens van. En daar hebben we dus helemaal uitgesplitst van wat drijft nu de financiële prestatie van die boeren. En dat blijkt dus, degene die heel systematisch risicomanagement toepassen, dat kan zijn vaste afzetcontracten gebruiken, termijncontracten gebruiken of opties gebruiken, dat die dus beter presteren dan landbouwers en tuinders die dat niet doen. Het gaat niet alleen over termijnmarkten. Kijk, risicomanagement is een breed concept. Je kunt ook risicomanagement ontwikkelen binnen je eigen coöperatie. Dat onderzoek dat dragen wij ook uit. In de zin dat wij ook tools ontwikkelen. En dat kan zelfs op het niveau van software. Dat gebruikt kan worden door landbouwers en agribusinessbedrijven. Dus wat dat betreft hebben we een soort wat we in het Amerikaans zouden noemen een extension service. Dus we dragen ons onderzoek ook uit. En daarom heb ik het ook genoemd toegepast onderzoek. Ik denk dat we in een korte tijd COMEC gezien wordt als het expertisecenter met betrekking tot grondstoffen in Europa en in de wereld. Het is interessant om te zien dat we dat dus eigenlijk in Roermond doen. Maar je ziet dat de minister van Landbouw ons uit de Verenigde Staten met ons contact opneemt om te kijken hoe COMEC de Amerikaanse landbouw wat dat betreft kan revitaliseren wat betreft risicomanagement. Dus we hebben eigenlijk wat dat betreft een hele brede scope. We zitten aan de tafel bij de Europese Commissie, daar waar het gaat enerzijds om het herzien van het landbouwbeleid. We zitten ook aan tafel daar waar het gaat de regulatie ten aanzien van de financiële markten. Want landbouwers gebruiken eigenlijk direct of indirect heel veel financiële markten. Dan kunnen we denken aan de Matif in Parijs of Euronext, maar ook de Chicago Mercantile Exchange. Als u vraagt aan een boer wat is op dit moment de prijs van tarwe, dan kijkt hij gelijk naar de termijnmarkt en zegt vandaag is het €200 per ton. Nou, dat zijn hele belangrijke markten. Er is eigenlijk geen grotere industrie als die termijnmarktindustrie. We verhandelen op die markten 4 keer het bruto nationaal product van de Verenigde Staten. Dus dat is een enorm bedrag. Nou, op die markten, dat zijn hele snelle markten door techniek. Handel is daar in nanosecondes. En je ziet dat daar soms ook fraude plaatsvindt. Dat is ten nadele van de zogenaamde primaire gebruikers. Dat zijn dus die landbouwers, agribusinessbedrijven die het gebruiken om een risico af te dekken. En we hebben nu samen met de Wageningen Universiteit en met CERN in Genève hebben we onderzoek opgestart om te kijken hoe kunnen we nu fraude detecteren in die markten, waardoor we uiteindelijk ook die markten efficiënter kunnen maken wat betreft risicomanagement. Samenwerking is natuurlijk bijzonder omdat CERN een topinstituut is op het gebied van fysica. Dan zul je denken, wat doet COMEC nu met een topinstituut in de fysica? In fysica, dat weten wellicht de leden van LTB, wij onderzoeken daar eigenlijk het ontstaan van de wereld door te kijken van hoe we protonen tegen elkaar aan botsen en schieten. En dat is eigenlijk hetzelfde wat er gebeurt in die markten. Wij schieten eigenlijk bied- en laadkoersen in die markten. En als die bied- en laadkoers elkaar treffen, dan hebben we een trade, dan hebben we een transactie. De techniek die bij CERN wordt gebruikt, die passen wij dus toe op agrarische grondstoffenmarkten. Om enerzijds te kijken van, zijn er anomalieën, zijn er rare dingen in die markten?
kan dat gerelateerd worden aan fraude. Maar we gebruiken het ook om bestaande termijncontracten te verbeteren, zodat de hedging-effectiviteit, dus hoe goed kan die boer of agribusiness haar risico afdekken, te verbeteren. Nou, dat consortium Word, CERN en COMEX is ondertussen ook al helemaal uitgebreid. De Autoriteit Financiële Markt doet mee, de Nederlandse Bank doet mee en andere partijen. Dus dat is een heel groot consortium geworden. En het interessante is, hoofd van dit hele onderzoek vindt plaats in het Limburgse, eigenlijk vanuit Roermond. Nou, COMEX heeft ook een visie ten aanzien van Brightlands. Daar hebben wij natuurlijk al in het verleden over gesproken. U ziet hier constant het logo staan van Wageningen Universiteit. Dat is een van de oprichters van COMEX. Ondertussen is uiteraard ook de Universiteit van Maastricht betrokken. En we zien COMEX eigenlijk als een instituut die zou kunnen helpen daar waar het gaat over verdienmodellen en financiële innovatie. Dus daar waar we heel veel investeren in technische innovatie, die kan leiden tot een hogere netto kaststroom, hogere toegevoegde waarde. Kijk, COMEX met name ook naar de volatiliteit in die kaststromen. Want de hoge volatiliteit, dat leidt weer tot die hoge kapitaalkosten. Nou, we werken daar eigenlijk al mee samen met het bedrijfsleven, met heel veel coöperaties, niet alleen in het Limburgse, maar in Nederland en Europa. Met verschillende overheden. Dat kan zijn de Europese Commissie, maar het kan ook zijn bijvoorbeeld de provincie Limburg. We werken ook samen met NWO en de topsectoren op dit gebied. En eigenlijk willen we zeg maar die kennisinstellingen samen met de praktijk samenbrengen om dat verdienmodel van die landbouwer, maar ook de agribusiness bedrijven sustainable te houden. Zegt dat we langdurig een competitieve landbouwsector houden in Nederland. Mooie boodschap. Dankjewel Joost voor deze presentatie. Ik heb wat vragen, maar ik heb natuurlijk ook Bas niet voor niks laten aansluiten. En ja, Joost, jij als specialist risicomanagement, je hebt al vele boeren getraind, hè? Daar refereerde jij ook al even aan. Maar even terug even terugblikken, want jullie twee hebben ook een verleden. Want jij bent natuurlijk hoogleraar, maar ik begreep van Bas dat hij ook nog een keer bij jou aan tafel is geschoven en dan meer in de studentenvorm. Hoe zit dat eigenlijk, Bas? Nou, dat klopt. Toch een hele tijd terug als student ben ik afgestudeerd op het ontwikkelen van een melktermijncontract, vloeibaar melktermijncontract. En toen was Joost Pennings mijn begeleidend hoogleraar. Ja. Dus zodoende, terug in de tijd. Ja, heel een tijdje terug, ja. Ja, en nu zitten we hier en de verbinding is er weer gelegd tussen COMEX, ja, waar LLTB natuurlijk een belangrijke rol in speelt. Precies. Bas, kun jij daar wat meer over vertellen, hoe dat is ontstaan en wat dit nou echt concreet kan betekenen voor onze boeren en tuinders? Ja, ik denk dat je zeker moet kijken, want dit is een vorm van financiële innovatie. En dat is belangrijk voor onze boeren en tuinders. Als je de link neemt met de Greenport Campus, de transitie in duurzaamheid en ook de technische innovatie wat hier ook plaatsvindt, is ook de koppeling met de financiële innovatie ontzettend belangrijk. Want er zijn een aantal ontwikkelingen, veranderingen die zowel de samenleving, maar ook de boeren en tuinders zelf wensen door te voeren de komende periode. Maar al met al moet het wel leiden tot een verdienmodel voor die boeren en tuinder. Het moet wel allemaal betaalbaar zijn en dat ook een goed en duurzaam inkomen op het boerenbedrijf blijft verdiend worden. Ja. Dat is een beetje de relatie ook tussen het verhaal van professor Pennings en de ontwikkeling op de Greenport Campus op hoofdlijnen. Ja. Want een veel gehoord argument is ook van boeren en tuinders van ja, bijvoorbeeld de overheid, of dat nou nationaal of internationaal is op Europees niveau, zij willen heel veel van ons, daar moet ook iets tegenover staan. We weten inmiddels dat dat helaas vaak niet het geval is. En Joost, jij kan dus eigenlijk onze boeren en tuinders een handreiking daarin doen, hoe zij dus de kapitaallasten kunnen verlagen, beter mee om kunnen gaan, om zodoende eigenlijk dus meer ruimte, financiële ruimte te kunnen creëren. Wat zou je hun daarin nu nog willen meegeven? Ja, je vat het heel goed samen. Ik denk dat het met name gaat om de boeren weerbaar te maken en veerkrachtig in deze volatiliteiten. Ja. Dus de grondstofprijzen die blijven volatiel. Dat geldt zowel voor de input als de outputprijzen. Dus je staat eigenlijk bloot aan heel veel financiële risico's. En hoe kun je zeg maar, die boer daar eigenlijk veerkrachtig maken? Hoe kunnen ze die risico's opvangen? En daar gaat het niet zozeer om alle risico's uit te schakelen. Want boeren zijn ook ondernemers. Dus een gedeelte van de risico's wil je best naar je toe trekken. Maar je wilt wel precies weten hoeveel risico's kan ik naar me toe trekken.
En de risico's die overblijven, het zogenaamde restrisico, hoe kan ik dat op een effectieve manier afdekken? En dat is eigenlijk het centrale rol van ons onderzoek. En dat kan ook. Dus het is niet zozeer dat het niet kan, het kan. Er worden steeds vaker nieuwe instrumenten ontwikkeld voor land- en tuinbouwers die goed toepasbaar zijn op het primaire bedrijf. Ik denk dat we verder moeten gaan met het ontwikkelen van deze instrumenten, maar er hoort dus ook die educatietak bij. Ik zeg altijd, het is best complex, risicomanagement, maar iedereen kan het leren. Dus er is ook investering qua tijd nodig van de landbouwer om deze vaardigheid te leren. Dus je krijgt eigenlijk landbouwers die niet alleen een technische vaardigheid hebben, maar ook een financiële economische vaardigheid hebben. En dan met name wat betreft risicomanagement. Ja, want jij hebt al, hoorde ik via Bas, al aardig wat, en je gaf het net zelf ook aan, aardig wat boeren en tuinders opgeleid, zal ik het dan zo zeggen. Ja. Als jij achteraf met hen in gesprek was geweest, waar hebben zij nou het meeste aan gehad? Nou, ik denk dat ze het meeste hebben gehad dat ze rust hebben gekregen in het hoofd. Dat klinkt misschien heel raar, maar als jij een grote aardappelteler bent en je weet de aardappelprijs kan 20 cent zijn per kilogram en vandaag gaan de aardappels weg voor 3 cent. Dat verschil is zo enorm groot, dat kun je met techniek niet oplossen. Als je je aardappel had afgedekt voor 14 cent op de termijnmarkt, dan heb je dus een heel ander beeld en een budget voor je eigen bedrijf. En het geeft ook rust. Want als ondernemer heb je ook een stukje rust nodig, financiële rust, om de juiste beslissingen te nemen. Je wilt nooit in een positie komen dat je kasstromen dusdanig laag zijn dat je eigenlijk paniekvoetbal gaat spelen. Ja, dus risicomanagement betekent ook grip houden op je bedrijf. Ja, helder. Bas, jij blijft nog even bij mij aan tafel. Wij gaan dadelijk nog in gesprek met Saskia ook. Saskia Goedgeluk, directeur van Brightlands Campus. Hebben we nog een afsluitende vraag aan Joost? Misschien iets vanuit de achterban, Bas, wat we zo voelen dat daar veel behoefte aan is vanuit onze leden. Want ja, Joost zit nu nog bij ons aan tafel. Daar moeten we dan maar even gebruik van maken. Nou, misschien wel even de vraag van hoe professor Pennings de toekomst ziet in de risicomanagementcoöperaties. Want je ziet er toch een ontwikkeling. Hè? We hebben al de milk trading companies. We zien het gebied van fruit zie je wat ontwikkelingen. Ja, ik denk dat die... En daar kunnen we best trots op zijn, Bas. Ik denk dat wij mede aan de wieg hebben gestaan van die hele ontwikkeling en de kennisontwikkeling daaromheen. En je ziet dat die milk trading companies, ja, die groeien en bloeien. Hè. We hebben enorme hoeveelheden melk die al via die milk trading companies eigenlijk worden afgedekt qua risico. Hè, de melk gaat nog steeds naar de coöperatie toe, bij wijze van spreken. Maar het risico wordt afgedekt door deze nieuwe type coöperaties die zijn opgericht. En je ziet dat groeien en je ziet meerdere sectoren nu aansluiten. Bas zei het al, als je kijkt in het fruit, het hartfruit, appel en peren, daar is nu een training company voor. In de varkenssector zie je dat, waarbij ze dus eigenlijk de varkensprijs en ook de voerprijs simultaan gaan afdekken. En ik denk dat die trend zich helemaal doorzet. Het mooie daarvan is, vind ik zelf, het is een initiatief van de boeren zelf. Het zijn de boeren die deze coöperaties hebben opgericht. En met andere woorden, je ziet toch dat de boeren het zelf in de hand gaan nemen. Dus ik kom geen enkele landbouwer meer tegen die ik moet overtuigen van risicomanagement. Dus. Mooie samenvattende afsluiter. Dankjewel Joost Pennings voor jouw presentatie en toelichting hierbij. En dan richt ik mij heel even naar jullie. Want Saskia Goedgeluk gaat zo meteen bij mij aanschuiven. Samen met Bas gaan wij in gesprek over de Brightlands Campus en wat hij allemaal te bieden heeft. Maar voordat zij aanschuift hebben wij eerst een introducerend filmpje.
Inmiddels dus bij mij aan tafel geschoven Saskia Goedgeluk, directeur van deze campus. Ja, Saskia, leuk dat jij te gast bent in onze box op nummer 91. Kun je ons in een korte vogelvlucht meenemen in wat er hier allemaal te zien en vooral te beleven is? Nou, het filmpje gaf al een hele keur aan van allerlei onderwerpen, waardoor je denkt van ja, welk onderwerp pakken we nou? Uiteindelijk gaat het in deze campus uiteindelijk om de gezonde consument. Dus alles wat we hier doen, kijken we of we daar een bijdrage kunnen leveren uiteindelijk aan jou, aan Bas en aan mijzelf en de buitenwereld, of wij gezonder oud kunnen worden met goede, gezonde voeding. Lekkere voeding ook. Nou, alles wat we hier doen, hangt daar op de een of andere manier mee samen. Dus de start-up die bezig is met onkruidbestrijding, de start-up die bezig is met artificiële intelligentie om te ontdekken wat er voor ingrediënten, nutriënten in een blauwe wesp bijvoorbeeld zitten. Maar ook de poepkitmachine van Koen Venema van Maastricht University. Je brengt je poep naar de campus en uiteraard krijg je daarna te horen hoe het er met je darmflora voor staat en hoe gezond je bent. Dus het is heel gevarieerd. Ja. Maar allemaal rondom jou en mijn gezondheid. Gezondheid, dat is de kern in ieder geval. Het is ook een trefpunt natuurlijk voor ondernemers. Nou ja, LLTB heeft hier zitting genomen. Wat vind je eigenlijk ervan dat wij hier ook onze plek hebben genomen? Ja, nou dat vind ik heel fijn. Want de LLTB is we hebben rond 70 bedrijven op dit moment op de campus. Rond de 55, 60 zit echt in de ondernemingssfeer. En LTB is daar een nieuwe bij, maar die vertegenwoordigt ook een gigantische achterban. En daar ben ik vooral heel erg blij om. Dat we via de LTB een loket hebben om juist die ondernemers te treffen die vragen hebben. Het blijkt, en ik snap het ook nog wel, voor heel veel mensen moeilijk. Wat doet die campus nou? En LTB is gewoon voor ons de open deur. Die gaat ons helpen en die gaat zijn achterban helpen. Op weg naar die gezonde consument. Ja, vind ik een mooi bruggetje, Bas, naar LLTB natuurlijk. Hoe ervaar jij dat nou om als echt in deze letterlijk onderdeel te zijn van de campus? Nou, ik denk wel heel bijzonder. Ik denk dat het een heel bijzonder moment is. Kijk, de LLTB bestaat komend jaar 125 jaar. Altijd in het Roermondse gezeten. Wel al een aantal jaren hier op de campus met ons dochterbedrijf Arvalis. Maar voor ons is het wel een heel bijzonder moment. Maar wel een bijzonder moment in die zin van dat wij het belangrijk vinden om onderdeel te zijn van deze community. Wat Saskia ook aangaf, er gebeurt ontzettend veel op het gebied van de gezonde consument. Er is een heel proces vooraf. En ik denk dat het belangrijkste is ook als een LTB als vertegenwoordiger van het Limburgs landbouwbedrijfsleven om daarvoor aangehaakt te zijn. Om die katalysator te zijn tussen die boerentuinder en de campus, vice versa. Ja, dat denk ik zelf ook. En dan moet je gewoon fysiek aanwezig zijn en zichtbaar zijn op de locatie, inderdaad. Wij hebben natuurlijk wel wat linkjes lopen, ook qua projecten. Dadelijk zal ook Suzanne, een van onze hoofdbestuurders, aansluiten. En zullen we nader ingaan op de projecten. Maar ik wil het nog even op een hoger niveau houden. Want Brightlands Campus, wat voor visie heeft hij nog? Wij bestaan dadelijk 125 jaar. Ik weet niet precies hoe lang deze campus bestaat. Maar die ambitie zal het zeker hebben om ook zo lang actief te zijn. Waar willen jullie naartoe koersen? En hoe kan de LLTB daarin ondersteunen, aanhaken, versnellen? Ja, nou, deze campus bestaat inderdaad nog niet zo lang. En tegelijkertijd wel. Dus formeel bestaat hij sinds 2017. Maar hij bestaat hier niet voor niks. Er is een Floriade geweest in 2012. Die was hier ook niet voor niks. Er zit hier een ontzettende historische kern, grote kern, moderne, innovatieve bedrijvenkern rondom agrofood. Dus het is logisch dat het hier is en dat het ook tot bloei komt. En dat gebeurde ook gelijk de eerste jaren. Nou, waar willen we nou naartoe? Ik heb gisteren de laatste hand gelegd aan het strategisch plan. Dat voorziet in een 10-jarenplan. En over 10 jaar willen wij wat ze noemen een volwassen campus zijn. En dat betekent dat je rond 2500 medewerkers hier hebt zitten. Allemaal rondom de thematieken die hier werden genoemd. Hè. Gezonde, veilige voeding, future farming, circular, biocircular economy. Nou, het moet allemaal Engels tegenwoordig, maar het is circulaire economie. Ja. De bijdrage van de LTB, die heb ik eigenlijk net ook al aangegeven. Het is uiteindelijk een samenspel van de innovatiekracht van de ondernemers met hun gezonde en verse producten om die te brengen naar die consument. Maar dan moet je wel die connectie hebben. Dus voor mij is het
meer dan noodzakelijk dat de productiesector daarbij aangehaakt is. Dus die gaat die bijdrage leveren. Die verkoopt als het ware gezondheid. Dus daar is de LTB heel belangrijk voor. Ja, Bas, wat willen wij hier eigenlijk allemaal ophalen nu we hier zo een prominente plek hebben? En hoe gaan we dat eigenlijk allemaal doen dan? Hoe zien we dat voor ons als LLTB? Nou, ik denk dat het belangrijkste, zeker in de eerste fase, is ook die verbinding leggen. Verbinding leggen met alle mooie ondernemerspartijen die hier aanwezig zijn op de campus. Dus het is niet zo dat de LTB hier gaat zitten en die deur is dicht. Nee, het is inderdaad ook een buitentreden. En een buitentreden in eerste instantie al vanuit Roermond naar het Venlose. Dat is al een hele grote stap voor een LLTB. Maar ook contact te leggen met alle bedrijvigheid hier op de campus. Ik denk dat dat stap 1 is. Want het is inderdaad dat wij andere partijen kennen, maar dat zij ook ons weten te vinden. Dat wij ook de vertegenwoordiger zijn van die Limburgse land- en tuinbouw. En van daaruit dat we dan gaan kijken welke zaken wij kunnen ondersteunen, waar wij kunnen helpen, in het belang van onze achterban en waar wij ook die koppeling kunnen leggen met onze ondernemers. Ja, want wij dienen hier eigenlijk als een soort aanspreekpunt dan. Hè? Een open aanspreekpunt waar onze agrarische ondernemers, onze achterban ons kan vinden. Zeker, het geldt voor twee kanten. Hè. Het geldt voor de ondernemers hier op de campus, maar uiteraard voor onze leden, die staan natuurlijk op 1. Dus ook voor al hun vragen richting ons over de campus kan onze achterban natuurlijk ook bij de LTB terecht. Ja, want het is eigenlijk ook een ontmoetingsplek dan van ondernemers in het algemeen. Hè? Kijk, ik kan me voorstellen dat een boer of tuinder in een specifieke sector zoiets heeft van ja, wat moet ik met een hele andere sector? Hè? Maar toch, misschien Saskia, kun jij dat toelichten, dat dat toch een hele belangrijke spil in het web eigenlijk is. Juist partijen samenbrengen die wat in eerste instantie misschien niks bij elkaar te vinden denken. Ja, maar dat wel een bron is om innovaties mogelijk te maken. Kun je dat toelichten, hoe dat ontstaat dan? Ja, nou in zijn algemeenheid kan ik toelichten dat uit onderzoek ook blijkt dat wanneer verschillende deelsectoren of zelfs hele totaal verschillende sectoren elkaar ontmoeten, dat daar juist precies daar die innovaties ontstaan. Als je nou bijvoorbeeld kijkt naar gezonde voeding, als je dan, we zitten op de Brightlands campus, die hebben een connectie met Maastricht University. Mm-hmm. Daar zit ook de medische health campus in het zuiden, in Maastricht. Daar is heel veel kennis van patiënten. Hoe reageren die nou? Maar die zijn ziek, die patiënten. Hoe reageren die nou op voeding, op nutriënten? Ja. Maar die kennis die je daarop doet, die kan je hier wel weer toepassen voor de gezonde mensen, voor de preventieve mensen. Dat lijkt wat ver, maar dat is niet zo heel erg ver. Artificiële intelligentie, dus data science, is ontzettend belangrijk. Wordt nog veel belangrijker. Ik krijg aanvragen van ICT-bedrijven om hier te komen. En denk je, ja, wat moeten ICT-bedrijven op deze campus? Terwijl juist ICT en de kennis die ze hebben opgedaan in andere sectoren, logistiek, maakindustrie, maakt eigenlijk niet zoveel uit welke sector, die kunnen ze wel toepassen in de agrarische sector. En zo breng je het dan weer verder. En dat is eigenlijk een beetje de truc. Ja. Dat toch met elkaar wel een duidelijke vraag. Je moet wel een probleem hebben of een ergernis. Of je wil iets oplossen. Je bent kwaad. Is een goede bron dan, hè? Ja. Of je denkt van, waarom eten we niet gezond? Ja. Hoe kan het dat kinderen het niet eten? Ja. Wat kan ik eraan doen? Dus er moet wel iets zijn wat je dwars zit. Laat ik zo maar even beginnen. Of je wilt meer geld verdienen. Vind ik ook nog wel op zich een goede motivatie. Ja. Dus je moet wel gemotiveerd zijn en dan ga je op zoek. Nou, en als campus proberen we eigenlijk die zoektocht zo makkelijk mogelijk te maken. Daar is de campusorganisatie ook voor. Met de kennis die we hebben, die verbindingen snel te maken, zodat je niet die ellenlange zoektocht hebt, waardoor het 10 jaar duurt, terwijl we het met z'n allen misschien in 5 jaar of misschien nog sneller kunnen doen. Dat is eigenlijk ook de bedoeling, dat we versnellen. Ja. Dat heb ik jou ook in onze voorgesprekken vaker horen zeggen, hè Bas? Ik weet niet meer precies hoe je het zei, maar het ging in ieder geval over de transitie van de sector en het samen kunnen brengen om dan te kunnen versnellen. Zeg ik dat goed zo? Of jij had het volgens mij nog mooier verwoord. Nou, dat weet ik niet, Petra, maar het ging inderdaad over de transitie op het gebied van duurzaamheid wat plaatsvindt. Het heeft te maken met de technische innovatie wat er gebeurt. Heel veel maatschappelijke vraagstukken die ook op de landbouwsector worden neergelegd. Maar hoe kunnen we daar met elkaar een richting aan geven en hoe kunnen we die zaken versnellen? Ja. En daar is denk ik ook een rol van de LTB hier op de campus. Ja, helder verhaal. Saskia, jij blijft nog even op bezoek bij ons. Bas, hartelijk dank voor jouw inbreng. En wij gaan alweer kijken naar een volgende. Ja, het is film, het zijn foto's aan elkaar schakeling. En dan schuift dadelijk Suzanne Geurts bij ons aan tafel.
Ja, wij kijken hier naar GROW. Dat is een jaarlijks event van studenten en diverse onderwijsinstellingen. Maar we zien ook beelden van de gezonde basisschool van de toekomst voorbij komen. En een heel bijzonder project. Ik denk dat we daar meer over gaan horen. Plans for Plants. Ik zie hier ook platform voorbij komen. En daar zijn de jongeren alweer. Want ja, dat is natuurlijk wel onze toekomst. En dan zijn we alweer bij de box 91 geland. Met een hele bijzondere boodschap hier. Inmiddels bij mij aan tafel geschoven. Ik heb de luxe positie om met 2 zeer bijzondere dames aan tafel te mogen schuiven. Welkom Suzanne, wat leuk dat jij hier, nou ja, als LLTB'er hoor jij hier ook gewoon te zitten. Welkom. We hebben net even gekeken naar verschillende plaatjes. Dat laat wel zien, LLTB is gewoon hartstikke druk met heel veel projecten. En ik zou het jullie willen uitnodigen om wat nader in te gaan op specifieke projecten. Dat onze achterban ziet wat er eigenlijk allemaal al gebeurt. En misschien ook wel kan aanhaken op nieuwe projecten. Suzanne, aan jou de vraag. We zagen er een paar voorbij komen. Ik noem ze even op: gezonde basisschool van de toekomst. Ik krijg daar altijd heel veel energie van als je dan die jonge spruiten ziet. GROW. Ook jongeren, maar dan meer op studentniveau, die vooral innovatieve projecten presenteren. En Plans for Plants. Waar gaat jouw hart nou, als ik die noem, nou als eerste naar uit? Nou, Lastige keuze, denk ik. Ik vind dat een hele moeilijke keuze. Ik denk dat hier op de campus komt eigenlijk alles bij elkaar. Hè. De thema's komen bij elkaar, verschillende onderwerpen. En ook door die ontmoetingen krijg je innovatie. Dus nou ja, wat jij noemde zijn allemaal projecten waar ik betrokken ben. Dus ik kan er niet uit kiezen. Ik ben vrij nieuw als bestuurder, dus voor mij zijn dat allemaal nieuwe en mooie ontwikkelingen. En kijken we ook vooral naar de toekomst. Wat kunnen we nog meer doen hier op de campus en wat kunnen we natuurlijk niet alleen? Ja, mooie handreiking, Saskia. Ook, nou ja, jij even als boegbeeld van de campus natuurlijk. Wij zullen nog een rondje maken, ook bij onze buren. Maar als jij nu deze projecten hoort, heb je dan een suggestie van, nou, bij die buur moet je wel zeker even langs gaan? Ja, nou, naar alle buren. Maar, en andersom ook. Hè, dus je moet zelf echt wel actief. Ik ben echt groot voorstander van zelf actief op zoek gaan. Hè. Dat kan die ergernis zijn, maar het kan ook een andere motivatie zijn. Maar inderdaad ook openstaan ook openstaan voor andere buren. Dat moet je wel vrij actief doen. Maar omdat dat toch niet altijd makkelijk gaat, hebben we wel een aantal programma's op de campus. En dat is Meet Your Expert en Meet Your Neighbor. En die zou ik er wel graag uit willen halen. Ja. Daar, Meet Your Expert, dat is eigenlijk een hele makkelijke manier. Dan zouden wij Suzanne vragen: joh, Suzanne, met jouw expertise, kan jij de campus community eens verder helpen? Hoe doe je dat nou? Dat kan wat de expertise dan ook is. En Meet Your Neighbor, dat is wat laagdrempeliger. Dan meet your neighbor. Het moet allemaal Engels in zo'n campus, maar ontmoet je buurman of buurvrouw en dan ga je met elkaar kennis maken. En dan blijkt dat je heel veel gemeenschappelijk hebt of dat je misschien die gezamenlijke ergernis weer verder wil brengen. Dus daar hebben wij 2 programma's voor en die zijn behoorlijk populair, zelfs in coronatijd. Dus die kunnen wij bijna elke dag zouden we dat wel kunnen doen. We hebben ook een donderdagmiddagborrel, omdat vrijdagmiddag er vrij veel mensen andere dingen aan het doen zijn. Dus we hebben hem naar de donderdagmiddag gehaald. Dat kan nu even niet in coronatijd. Dat is niet echt need to have. Ja, voor een campus is het wel need to have, maar goed, corona-wise niet zo slim. Maar die systematiek om elkaar te ontmoeten, die helpen wij wel verder. Ik heb niet in dat licht echt een aanbeveling van ga vooral naar die of deze. Je moet elkaar allemaal kennen, want je weet niet wat eruit komt. Ja. Dat weet je niet. Nou, volgens mij nemen we die uitnodiging wel aan, toch? Sorry, ik onderbrak jou, ja. Nee, ik denk dat is het mooie ook van hier te zijn, hè? Ja. Dat dus heel laagdrempelig kan zijn en in ontmoeting dus en geactiveerd. Ja, inspireren, activeren. Ja, absoluut. Ja. Suzanne, als we dan toch even inzoomen op bijvoorbeeld Plans for Plants. Dat klinkt, nou, in de Engelse termen, daar komen we dus in ieder geval aan tegemoet. Dus dat zit helemaal goed. Kun jij even kort toelichten waar dat over gaat? Ja, dat heeft met verschillende thema's te maken, maar ook echt met de toekomst van de landbouw. Op dit moment wordt er van alles in Limburg geteeld. Hè. Dat kan al jaren hetzelfde zijn, maar ondernemers zijn ook echt op zoek van wat heeft nou toekomst? Wat kan ik nu gaan telen en
wat kan ik daarmee voor de toekomst? En aan de andere kant zie je ook vraag vanuit de maakindustrie, vanuit de andere sectoren. Is er vraag naar bijzondere eiwitten of naar materialen die als grondstof gebruikt worden. Dus eigenlijk, het kan van alle kanten komen. En wat belangrijk is dat je het kunt bundelen. Dus dat jij dat je kunt onderzoeken voor onze sector waar liggen de kansen. En dat je aan de andere kant als sector ook volume kunt bieden. Hè? Dus als bijvoorbeeld het hele jaar door een bepaalde stroom van een product nodig is, dan kunnen wij met onze achterban kijken of dat mogelijk is. Dus je brengt partijen bij elkaar en daardoor breng je ook duurzame ontwikkelingen en nieuwe verdienmodellen. Ja, want een leuke ontwikkeling op dit gebied is, wij zijn hier de samenwerking op de campus aangegaan, maar er is ook een nieuwe samenwerking ontsprongen en er is een platform opgericht. Kun je daar ons even in meenemen in wat de huidige status daarvan is? Ja, dat is heel recent. Platform Tuinbouwreststromen. En dat is vanuit de LTB, maar ook vanuit telersverenigingen. En daarmee hebben we een hele brede scope. Het wordt ondersteund door Blue Hub en Arvalis, die allebei hier op de campus aanwezig zijn. Oh, ook? Oké, ja. Ja, dus die link is er fysiek al in ieder geval gemaakt. Ja. En wat daar het mooie van is, telers die hebben vaak een reststroom. En dat zijn niet meteen dat je dan B-keuze producten hebt of die minder mooi zijn. Maar het afval wat je daarnaast hebt, bijvoorbeeld loof van je planten. En dat is nu een probleem, want steeds moeilijker om dat af te zetten. Dus het idee is eigenlijk kijken welke reststromen er zijn binnen de sector. En hoe kun je die op de een of andere manier gaan verwaarden. Dus misschien zit er wel iets in wat heel gezond is. Hè? Dat kan het voor de gezondheid gebruikt worden of voor cosmetica. Of kun je er iets mee als voedingsstof, zodat je een product wat nu een reststroom is, een afvalstroom, dat je dat echt als vervanging voor een ander product kunt gebruiken. Ja. En dan is het ook nog meteen heel duurzaam. Dus als we het hebben over die reststromen, wat misschien sommigen ook wel eigenlijk gewoon zien als afval, zit daar eigenlijk ook nog gewoon een nieuw verdienmodel in. Dat is eigenlijk jouw boodschap. Dus. Ja, dat is het allermooiste. Als je op dat punt komt dat het een verdienmodel is en ook een verdienmodel voor de sector. Dus niet meteen voor een andere schakel, maar dat meteen degene die dat product heeft daar iets mee kan en daardoor toegevoegde waarde heeft. En ook zijn bijdrage doet aan het geheel. Nou, ik denk dat dat ontzettend waardevol en deze heel letterlijk is voor onze achterban. Saskia, even terug naar jou. Als jij dit zo hoort, wat sproeit er dan in jouw hoofd rond als creatief innoverende directeur van deze campus? Ja, nou, ik heb aan de wieg gestaan van dit verhaal. Want uiteindelijk interesseerde het mij toen ook, omdat de vraag vanuit de telers was van op welke niveau zouden we dan dat geld kunnen verdienen? En dan hadden wij eigenlijk vastgesteld dat cosmetica en pharma, dus medicatie, dat eigenlijk de hoogste verdienpunt is in die piramide. We hebben toen gekeken samen met die ondernemers, kunnen we daar een consortium van maken? Kunnen we samenwerken en kunnen we het als een onderzoeksvoorstel indienen? En dat vind ik eigenlijk het leuke van de campus. Dat je partijen bij elkaar brengt die dat individueel niet kunnen, of wel willen, misschien maar niet kunnen. Die breng je bij elkaar en dat breng je dan verder. Dat vind ik een van de leukere dingen van de campus. Consortia maken voor een gewone vraag. Uiteindelijk om in dit geval geld te verdienen of het goed te doen voor de maatschappij, maar ook om dat verdienmodel te creëren. Ja. Ik hou wel echt van vraagstukken die komen uit de markt, die iemand wil. Wetenschapper mag, maar de markt die iets wil vind ik ook heel belangrijk. Dus dat maakt mij over het algemeen behoorlijk creatief. Ja. Helder. Suzanne, jij hebt natuurlijk een zeer bijzondere portefeuille en daarom zit jij natuurlijk ook met veel plezier in deze, toch wel groene box. Welke ambitie heb jij nog verder binnen jouw portefeuille? Nou, mijn portefeuille is heel divers. Ik denk, mijn ambitie zit heel erg in het verbinden van de sector met de rest van de wereld, met de rest van de maatschappij. En ook vooral laten zien wat we goed doen. We staan op een heel hoog niveau in Nederland met land- en tuinbouw. En die kennis die zou eigenlijk ook optimaal ingezet moeten worden. En ik denk ook dat we dat moeten willen blijven doen. Maar wat we ook, je kunt met aansprekende verhalen en ook met projecten met kinderen en met scholen en met voeding kun je gewoon heel breed bereik hebben, mensen inspireren en ook denk ik die waardering voor die sector heel mooi naar buiten brengen. Ja, als je een blik nou zou werpen op de toekomst, hè? LTB bestaat volgend jaar 125 jaar. Nou, zover vooruit zal ik je niet vragen om te denken. Maar als we nou een paar jaar vooruit gaan, welke ontwikkeling zie jij dan mogelijk nog voor je? Of waar hoop je misschien dan heel erg op?
Ja, ik denk dat het ook heel erg in die gezondheid zit. Hè? Dat het vanzelfsprekend wordt dat we verse lokale producten overal terugzien. Dat dat de basis wordt van onze voeding en daarmee ook van onze gezondheid. Ja, en zo hebben we het verhaal eigenlijk weer rond, hè? Onze boeren en tuinders houden Limburg gezond. Ik vond het een heel waardevol gesprek, zeker met de 2 dames. Ik wil natuurlijk de mannen niet tekort doen, hè, want die zaten ook bij mij aan tafel. Dank jullie wel, Saskia, voor jouw filmpje en inbreng van vandaag. Ja, Suzanne, wij gaan ons hier nog zeker treffen, want ja, dit is onze nieuwe thuisbasis dus eigenlijk hier in Venlo. Ja, het voelt ook helemaal als thuis, dus ik denk dat het helemaal goed gaat komen. Hebben we nog een oproep voor onze achterban? Want volgens mij kunnen zij gewoon hier naartoe komen. Ja, ik denk dat dat sowieso ook voor iedereen duidelijk moet zijn. Kom hier naartoe of leg contact met iemand binnen de LTB of Wales of wie je dan ook kent. Maak een afspraak, kom hier naartoe, ontmoet andere ondernemers. Ja. En laat ook weten waar je mee zit, hè, waar je iets mee wil en waar je kennis op wil doen. Want de mogelijkheden zijn volgens mij oneindig. Ja, want Suzanne, jij had een hele mooie boodschap in ons voorgesprek. En daar zei je eigenlijk, we willen niet meer langer over de sector praten, maar met de sector. En ik denk dat dat een hele mooie boodschap is aan onze achterban, beste boeren en tuinders. Ja, meld je bij ons, dan kunnen wij met jullie hier in gesprek gaan en kunnen wij de ondernemersvibe hier gewoon op de campus live gaan ervaren in box nummer 91. Dankjewel voor het kijken en graag tot de volgende keer.